Deze aflevering wordt u mede mogelijk gemaakt door Zand. Overal te krijgen. Onthoud die naam. Goedemiddag allemaal en welkom terug bij een nieuwe aflevering van Let's Play Final Fantasy 9. Ik ben er weer, jullie in enige echte zand. Zeep. Juist. In de vorige aflevering zijn we dus gevangen genomen met het team van Zelda en Leroy. En zijn we dus weer teruggekomen bij het andere team van Zeepie en Towler. Want Zeep Producties. En zijn we dus naar richting Clara gegaan, wat dus in een boom zit. Omringd door een gigantische zandstorm met random encounters waar we echt ziek van worden. En de Towler heeft de 1000 gehaald zonder nog eens een keer een transaanval te hoeven gebruiken. 1400! Stop dat maar in je zak, Leroy G! Dus ja, we hebben dus eigenlijk nou gezien dat... Ik moet mijn timer heel even erbij aanzetten, want het was een knip. Maar we hebben dus nou gezien dat de Towler dus enorme schade kan doen met een Blizzard spreuk. Of Blizzara eigenlijk. En die heeft er nog niet eens een trans voor nodig. Dus ongelooflijk hoe sterk dat die jongen handig kan worden. Goed, we zagen dat Autopotion geleerd is, dus we kunnen nou Clear-Headed leren. Wat ik wel zo apart vind is dat hij niet MP plus 10% kan leren, aangezien dat hij eigenlijk een magier is en dus afhankelijk is van magic points. Maar Magician Shoes Clear-Headed is eigenlijk best wel handig, omdat dat gaat eigenlijk confusion tegen. En Auto Potion is op dit moment eigenlijk ook handig. Elke keer als de Towler schade neemt, zou hij automatisch een potion gebruiken. Handig. Sweet. Oké, nou dat is dus richting de Clara. Wij willen eerst de andere kant op, omdat wij weten dat hier natuurlijk altijd weer gratis loot ligt. Weer een flamestone. Hoeveel van die dingen heb ik ondertussen wel niet? Ik heb 2 ice staffs, 2 flamestaffs en 1 lightning staff hebben we omgesmeurd. Dus we hebben overal eigenlijk 2 van gevonden. Dus we willen echt heel graag dat je die staffen hebt. Oké, nou Clara is die kant op. Nou, laten we daar maar naartoe gaan. Hallo? Volgens mij lag hier achter een kistje. Als je daar eigenlijk heel klein in het midden ziet, dan zie je daar eigenlijk wel om zitten. Desert Boots. Alsof dat we die nog niet genoeg hebben. Oké, wat hebben we hier nog meer? Kunnen we hier naar achteren? Ja, dat kan. En dan vinden we nog een kistje. Metro Gloves. Altijd handig. Zorg ervoor dat je Metro Gloves altijd bij hebt. En, dat kistje daar. Cool Weaver, stopt dat daar dan? Nice. Dus dan kunnen we bij dat kistje daar komen. Oké. Zo leren we constant iets. Hier is weinig veranderd. Wat zit er eigenlijk aan de rechterkant? Nog een kistje. Met een remedy. Nou ja, zoals ik al zei, die kunnen wel handig zijn. En, dat gaat helemaal nergens naartoe. Dat loopt gewoon rond. En Zeepie heeft eindelijk What's That geleerd, waardoor dat we eindelijk het nieuwe zwaard aan Zeepie kunnen geven. Finally. Vergeet niet, de ogen die hadden we al helemaal in Limblum en aangezien dat wij alles willen leren, hebben we dus keihard lang moeten wachten voordat we eindelijk dus de ogen kunnen gebruiken. Het is niet zo'n grote attack upgrade, maar geloof me, hij is fijner als de Butterfly Sword, omdat ja, een klein beetje een upgrade is eigenlijk ook een super upgrade. Goed, nou het eerste waar we dus naartoe willen gaan, dat is hier naartoe. En aangezien dat we het hekje dicht hebben gegaan, stroomt dit zand niet meer. Waardoor dat we hier nou dus veilig naar boven toe kunnen komen. En hier dus zeg maar heel erg mooi dit kistje ook kunnen pakken. Nou vraag ik mij af, als wij hier zeg maar zo Clara binnen kunnen komen op de manier waarop dat wij doen. Kan de vijand dat dan ook niet? Want ik bedoel, het zijn maar een paar minor vijanden die we dus tegenkomen. Nieuwe gimmick hier. Deze swirly swirls, deze zandvlaktes. Die zul je, zeg maar, op het moment dat je erin loopt, dan val je erin. En dan moet je zoveel mogelijk op de X-knop drukken. Om er dus, zeg maar, uit te komen zoals ik dus nou moet doen. Nou, de reden, of de kant waar dat je... Even deurie. De kant waar je dus, zeg maar, naartoe kijkt, daar spring je eigenlijk een beetje naartoe. Dus je wil een beetje... Deurie! Je wil een beetje goed mikken, zeg maar, waar dat je eruit springt. En nou spring ik weer... Ga ik hier nou de hele tijd vastzitten? Ik hoop het niet! En het vervelende is als je er dus zeg maar helemaal in komt te zitten. Want ik weet zeker dat jullie dat willen vergeten. Wat er dan gebeurt. Dan kom je een random encounter tegen. Oké, 900 chill. Daar ben ik eigenlijk best wel blij mee. En daar kan ik niet naartoe lopen. Tenzij dat ik de goede kant op richt. Goed zo. Brave zeep. Buttonbashje. Ik ben nog nooit zo pro geweest in Buttonbashje. Dankzij Mario Parties. Nou, met die eindelijk uit of we weten hebben. Kunnen we dus heel even kijken of ik nu
Ik had weer iets geleerd. Even kijken, was dat bij jou? Nee. Oh, je hebt het. Ja, dacht ik niet. Oké, nee, we moeten nog steeds die andere leren. Voordat we autopotion kunnen gaan pakken. Maar dat maakt niet uit. Goed, nou, we hebben in ieder geval een beetje weer verslagen. Hartstikke leuk, hartstikke fijn experience. Ja, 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 ja. Goed, voordat je hier naar boven toe loopt. Kistje. Heel makkelijk te vergeten. Staat heel erg stiekem. Het is voor een chocobo op te roepen. Die dingen zijn heel erg makkelijk te vinden. Maar ja, het staat er dus net zowel eigenlijk het meenemen. En na deze random encounter heb ik dus wel genoeg experience of ability points geleerd. Waardoor dat ik dus nu wel zeg maar autopotion zou kunnen leren met onze zeep. Goed, nou laten we maar snel omhoog gaan voordat we weer een random encounter tegenkomen. Ik word echt helemaal gek van die beesten. Oké, nou dan zijn we dus zeg maar bijna aan de top van de boom gekomen. Want nu zien we dus zeg maar dat het toch een mooie boom is. En hier zijn we. Clara Settlement. Hartstikke leuk, hartstikke gezellig. Hoe gaat het met jullie? Oh, maar ben jij misschien Lady Wilma B? Dat ben ik zeker. We hebben gewacht op jouw komst, mijn vrouw. Hoe kennen jullie mijn identiteit? De koning van Bermusia heeft gerequest dat wij je naar hem zouden brengen. Lang leven de koning! Breng mij naar hem toe! Onmiddellijk! Natuurlijk, mijn vrouw. Zeepi, ik ga naar de koning. Waarom nemen jullie niet even deze kans om te rusten? Ja, lijkt me een goed idee. Deze kant op, my lady. Oké, doei Wilma B. Succes, doe de groet aan de koning. Misschien kan ik jullie gids zijn en eventjes de stad laten zien. Deze kant op. Dit wil je zeker doen, want het is altijd leuk. Ik ga Yummy Yummy zoeken, maar dan zonder jou. Oké, nou Abby, doe wat je zin in hebt. Veel plezier ermee. En wij gaan dus heel eventjes kijken hoe dat Clara er eigenlijk uitziet. Het klinkt heel erg vredig. Overal is vrolijke muziek. Dit is onze waterplek. Ik zal jullie later laten zien hoe water hier zo hoog kan komen. Nu naar onze volgende stop. Ah, heel erg boeiend. Het uitzicht is minder plezant. En hier is eigenlijk het levendigste gedeelte van onze stad. Maar er is geen markt op het moment. Er is normaal eigenlijk publiek, maar die is er nu dus niet. Laten we verder lopen. En als je hier nou naar links kijkt, dan zie je rechts niks. En als je nu naar rechts kijkt, dan zie je links niks. Oké. Deze windmolen brengt dingen van water eigenlijk. Deze brengt de watersource naar onze bovenkant van de stad. We gebruiken de kracht van de sandstorm, van de zandstorm om ons heen, om water te pompen vanuit de grond. Kom, ik zal jullie onze observatory laten zien. Waarom ook niet? Oké. En dit is de observatory waar we eigenlijk altijd komen om te ontspannen. Hier doen we dus zeg maar uitkijken over de projector en de zandstorm. En hier bidden wij naar de zandstorm. We krijgen wel gigantisch veel zand in onze bak, maar dat maakt niet echt zoveel uit. Maar laat ik jullie brengen naar de Cathedral. Dat is de laatste stop op onze tour. Vooruit dan maar. De hoge priester, die vrede brengt naar onze zielen, rest hier eigenlijk in deze cathedral. Jullie noemen het de kerk en wij noemen het de cathedral. Hartstikke vredig, vind je ook niet? De koning van Bermusia en Lady Wilma B. Waterlily. Wilma B. Ik noemde haar hele naam in één keer, ik snap ook niet waarom, maar dat maakt niet uit. Hebben een meeting nou binnen het gebouw. Het houdt ook echt maar de harp die zijn magie, stoonkrachten, de sandstorm bezighouden. Laten we teruglopen. En dat is eigenlijk onze Tour de France. Nou, heel erg bedankt. Was interessant, denk ik zo. Oké, dat was het. Handdoek. Misschien moet ik hem vragen om nog een keertje rond te leiden. Ik bedoel, ik vond het wel eigenlijk interessant. Oké, nou, ik ga gewoon even op onderzoek uit. Wat is hier te vinden? Hebben we hier winkels? Kunnen we hier weer upgraden? Wat vinden we hier allemaal? En kunnen we koffiebonen vinden? Want ik wil koffie. Nee, we hebben een ATE. En we zien dus dat Erwier waarschijnlijk dus geen Yummy Yummies kan vinden. En we hebben een mailgeluidje.
Deze stad heeft geen yummy yummies. Nergens. Kunnen jullie het beroemde Alexandria ding maken? Een koningsmaaltijd of een koninginsmaaltijd? Hebben jullie geen beroemde Southgate puntcake? Jullie nou helemaal niks? Evier, ga nou eens mensen niet zo bang. Wat is er nou mis met te zeggen van... Goedemiddag, mag ik u iets vragen? Nogmaals, dit is een karakter in Final Fantasy en niet echt Evier. Dus hou er rekening mee. Oké, wat hebben we nog meer? Don't hate me. Kijk! Een punthoeddragende duivel! Kom die dichterbij! Jij demon, laat mijn familie met rust! Aw, doe nou eens vriendelijk tegen de Towler! Waarom verwarren jullie hem de hele tijd met een bloeddorstige eikel? Hoi. Ja, de zandstorm die beschermt jullie, daar waren we al achter, heb jij te melden. Alleen maar een klein beetje van de populatie heeft het overleefd. Oh. Don't count on it. Ik ben niet graag te brengen van slecht nieuws. Oké, we hebben hier nog meer. Hallo. We hebben geen voor 100 jaar. Nou, ik ben vereerd. Oh, je hebt een few items. Jee, we hebben een winkel gevonden. Oké, we kunnen potions kopen. Die kunnen we kopen. Die kunnen we kopen. Annoyment, ja, daar hebben we eigenlijk ook al genoeg van. We hebben niks nodig. Hou je zooi bij je. Oké, nou. Willen we trouwens even naar de inn? Ik denk het wel, maar we hebben niet ons hele team bij ons. Dus het probleem is dat we dus zeg maar nou niet 100% aan healen. Waar willen we godsnaam naartoe? Willen we gewoon naar de kathedraal of zoiets? Ik bedoel, we zijn gewoon aan het rondlopen. Waarom ook niet? Oh, weer een ATE. Jij vuilak, je hebt mijn vader vermoord. Vuilak! Vuilak, vuilak, vuilak. Oh, laat nou die touwen nou toch eens met rust. Nou, nou. We zijn een beetje op onze teentjes getrapt, of niet? Hij is een van de demonen die Bemusia heeft plat gegooid. Ik heb helemaal niks gedaan. Maar als jullie zo door blijven gaan, dan zal ik eens even iets. Tenminste, dat zou ik doen. Ik weet niet hoe dat de Towler daarop zou reageren. Maar ik zou zeker dan even zeggen van... Hé, kijk, een paddenstoel. Maar ik zou zeker even zeggen van... Zou ik eens eventjes laten zien dan? Paddenstoel. Ik heb nog nooit zo'n paddenstoel gezien. Misschien komt hij wel van de Mushroom Kingdom. Ik hoop dat hij eetbaar is. Ja, dat is eigenlijk de gimmick van Gwenna. Of ja, we hebben hem hier weer genoemd. Die denkt alleen maar aan eten. Dat is echt het enigste waar dat hij... Ik denk gewoon van... Ze wouden nog een achtste karakter in Final Fantasy gooien. En daarom hebben ze gewoon besloten van... Weet je wat? Hier, pof. We gooien hier gewoon... Een Lickitung lookalike neer. Niet dat Erwin een Lickitung lookalike is. Erwin is een fantastische gozer. Maar ik wou hem... De enige reden waarom ik hem Erwin heb genoemd is sowieso... Hij heeft in een restaurant gewerkt. En hij moest bij het... crew gebeuren komen. Ik wou hem ook bij deze let's play betrekken. Ik bedoel, we hebben iedereen gehad, dus hij hoorde er ook gewoon bij. Ja, en ik weet het. De Shawnee en Destiny's in NL. Die komen ook nog. Don't worry. Ik heb nooit iets slechts gedaan. Nee, dat heb je ook niet. Kom hier, kom hier. Laat me je bevrolijken. Zullen we wat Mario Kart doen? Oh nee, dat wil je niet in verband met de zomerstop. Natuurlijk! Oké, nou als we hier dus naartoe komen, dan komen we hier een Moogle tegen. En die wil natuurlijk een brief geven, want er is een brief van Ruby. Die is een eigen theater begonnen en die heeft geen geluk met acteurs te vinden. Ik ben een acteur? Ah, nou, laat maar zitten. Ken je goede acteurs die op zoek zijn naar werk? Ik? Oh nee, wacht, ik ben al aan het werk. Nou ja, soort van. ik wist dat jullie allemaal hier waren. Ja, dat wou ik ook. Nou ja, als ik eigenlijk erover nadenk... Jullie Tantalus gasten, die kijken een beetje, lijken een beetje op schavuiten. Op bandieten. Op mensen die gezocht worden door de politie. Grapje natuurlijk. Is ze op zoek naar acteurs? Ik wil een acteur worden. Nou, dan zal ik jou eens eventjes een lesje geven over hoe word ik een acteur, Mopli. Acteren is een hele... Kan jullie daar niet mee vervelen, sorry. Oké, nou, als ik me niet vergis, konden we hier nog iets gratis en voor niks vinden? Kunnen we hier nog iets vinden?
Kunnen we hier nog iets? Nee, helemaal niks. Nou, we zouden hier dus wel kunnen overnachten. Maar dat kost 100 jail en dat willen we dus niet. Je hebt nooit de selectie. Ja, we weten het, Oulig. Oké, nou, we zijn dus daar nou geweest. Ik heb echt een flauw idee waar ik nog verder naartoe zou moeten. Dus, oh, wacht. Ligt er iets? Een oor! Ah ja, dat vind ik altijd wel fijn om een oor te vinden. Dus, waar moet ik naartoe? Moet ik hier naar deze kant dan op? Nou, hier zijn we al geweest. Moet er nog een ATE'tje komen? Moet ik nou naar Wilma B? Om te zeggen van, hey, zullen we eens verder gaan? Ik bedoel, het is vredig. Alles is swell. Alles is kids. Alles is fleurig. Hoi. Ik heb een bericht voor Master Zepi van Lady Wilma B. Ik had gevraagd om jou eventjes het volgende te zeggen. Zepi, dit kan wel wat tijd nemen, dus alsjeblieft wacht heel eventjes in de inn. Ik ben bang dat ik je niet kan laten passeren. Zal ik jou eens mijn zwaard laten zien om te kijken of je me kan laten passeren? Oké, nevermind. Wij zijn de goeie, Rick. Wij slaan niet zomaar onschuldige mensen neer. Oké, dus we moeten weer terug naar de inn en daar moeten we wachten totdat verdere instructies worden gegeven. Dus. Nou, hier zijn we weer terug bij de inn. Oh. Help! Help! Wat is het probleem? De Antlion is een kind aan het aanvallen. De Antlion? Hij is normaal gesproken zo vriendelijk. Hoe kom? Serieus, we moeten dat beest een lesje leren. Dit heeft een snelle actie nodig. Ik zal eventjes de hoge priester informeren. Hé, hey, Bunny, waar ga je naartoe? Serieus, deze clearance zijn zo damn lui. Jee, gast, kun je mij een hand geven als je denkt dat je goed genoeg bent? Ja, natuurlijk. Laten we eventjes een Antlion eventjes op zijn neus slaan. Wat is een Antlion? Nou ja, laten we er maar gewoon naartoe gaan. We zien maar wat het is. Dus het is in het begin van het dorpje. En ik denk dat ik mij eigenlijk toch eventjes moet gaan healen dan. Dus laten we even een paar potions verbrassen. En ik hoop het eigenlijk niet, want ja, we hebben anders een probleem. Is het hier? Oké, een kind wordt aangevallen door een Antlion. Ik heb geen flauw idee wat een Antlion is. Wow! Dus dat is die Antlion. Help me! Nee! Hé, hou vol, champ. We gaan je redden, oké? Is het kind... in orde, Zepi? Ja, hij is in orde. Like hell, ik ben in orde! Die stem. Kan dat Prins Boek zijn? Wilma B, waar ben jij geweest? Ouchies. Dit hurt, jij stijt, jij, dat deed pijn. Oké, dan komt hij achter ons aan. Het moest het wel even snel, ging allemaal automatisch. Kan er natuurlijk niks aan doen. Boss battle tijd. Ik hou van dat deuntje. Oké, dus dit is die Antlion. Deze kan extreem gevaarlijk zijn, dus let wel goed op. Oké, iedereen is automatisch geheeld. Wat we willen doen is... kan ik een level 3 defenses op jou gooien? Oké, we willen zoals bij elke vijand, willen we natuurlijk weer zoveel mogelijk stealen. We willen Blizzard zoveel mogelijk gebruiken. En we willen jump aanval gebruiken, omdat deze beest heeft een aanval waar we geen fan van worden. Oké, nee, hij is niet op level 3. Dat is jammer. Oké, wat gaan we doen? Oké, dit is de eerste keer dat we Trouble status tegen gaan komen. Trouble zorgt ervoor, op het moment dat wij geraakt worden door een fysieke aanval, ben ik niet de enige die schade krijgt, maar krijgt dus het hele team schade. En dan willen we dus zeker, dat is niet handig om dat te hebben. Dus we willen daar gelijk vanaf komen, daar is de annoyment eigenlijk dus voor nodig, om dus zeg maar van Trouble status af te komen. Oké, nou we gaan gewoon verder met stealen. En hoe meer dat de Towler eigenlijk dus zeg maar Blizzard gebruikt, des te blijer dat we zijn, want dat doet een enorme schade. Oké, nou hij kan Fire Rock gebruiken. Wij gebruiken gewoon Blizzard, want het ziet eruit als een insect, denk ik maar zo. En ik heb eigenlijk best wel veel schade genomen. Oké, we hebben hem niet voor best, dat is goed. Ik denk niet dat White Wind eigenlijk heel erg effectief ervoor zou gaan worden. Dus we gebruiken even gelijk een High Potion. Blizzard gelijk even voor de win, om ervoor te zorgen dat we dus zeg maar wel een flinke schade blijven doen. Want ik kan een aanval doen, daar worden we niet vrolijk van. Oké, Wilma B, jij moet gelijk bespringen, want ik ben bang dat hij die aanval zou gaan doen. Oh boy. Hij gaat hem doen, hè.
Oké, nee, Fyra. Oké, we zitten nog in de clear. Oké. Dat doet pijn. Doe jij maar een keertje eventjes White Wind. Die hebben nou tenminste geleerd. En de Auto Potion die werkt heel erg goed. Oké, er komt weer een Blizzard. Ah, dat gaat alleen maar lekker. Zodat ik onze eerste Towler dus aangevallen wordt, dan doen we dus automatisch... oh, we hebben hem al. Towler is OP op dit moment. Nou, daar. Doei. Stom beest. En Blizzard is geleerd, waardoor dat hij dus zeg maar weer iets overpowered kan leren. Dat Towler, je bent geweldig. Ben je in oog, uw hoogheid? Hey, Wilma B, what's up? Maar hoe kan dit? Ik had gehoord dat jij uw koninklijkheid verdwenen was en Bemusia had verlaten. Ja. Wel, laten we naar de kerderdrol gaan en de koning eventjes informeren. Mijn oude man, hè? Nee, ik hoef hem niet te zien. Zeg hem gewoon tot ik hooi zei, oké? Later, maar uw hoogheid. Hey, doei Towler. Weten jullie nog in het begin van de aflevering dat we dus zeg maar, hem tegenkwamen in Alexandria? Dat is dezelfde gast. Hij is zo brutaal. Towler is veel aardiger. Hij is de eerste vriend die ik eigenlijk ooit heb gehad. Ik moet hem niet vertellen. Oké, doei. Bye. Laat mij maar hier alleen. Oh, ik zie. Dus je hebt Puck gezien, hè? Ja, en dat deugt niet zoals dat hij altijd was, uw majesteit. Ik heb hem in geen tijden meer gezien. Ik heb gehoord dat de hoogheid de Bemusia heeft gelaten een maand na mij. Dat is 3 jaar. En toch zijn jij en Puck teruggekomen in dit getijd van gevaar. Ik ben blij. Wilma B., we zullen eventjes zorgen voor de ceremonie om de zandstorm te versterken. Natuurlijk zal er geen vijand in de wereld ons proberen aan te vallen met een krachtige zandstorm die ons beschermt. En met de help van een drakenridder zoals jij zal de storm zelfs nog krachtiger zijn. Oh, de ceremonie op dit moment van Bemusia en Clara. Oh, die zijn dus zeg maar 1. Ik begrijp het. Zeepie, ik heb een hele grote fout gemaakt toen ik Bemusia probeerde te verdedigen. En ik zal niet brein te krijgen dat ze er zeg maar hier naartoe kan komen. Je bent veranderd, Wilma. Ik denk niet dat ik zo sterk was op het moment dat ik de eerste keer je ontmoette. Ik kon niet vrede brengen bij Bemusia. En ik zal de Sir Fredley's Wish toch niet kunnen verwonderen. Maar nu kan ik alleen deze mooie plek bevrijden. Ja, Clara zal het beste zijn wat je voor jezelf kan gaan doen. Het zal me zeker helpen. Dus wat gaan we doen? 1 potje Riverdance! Final Fantasy stijl! De snaren zijn gesnapt. Dit is verschrikkelijk! Sorry. Maar het was nog wel zo mooi. Serieus, Riverdance, en dan
eindigt het zo tragisch? Is weg. Oeps. Ik kan niet geloven dat de zandstorm weg is. Wat is er gebeurd? Ik weet het niet. Ik heb nog nooit zoiets meegemaakt. Het is altijd eigenlijk zo geweest sinds dat we hier eigenlijk zijn gekomen. Op de harp zit een magische steen. Aha. Sinds de vroegere tijden hebben we de kracht van de steen gebruikt om de zandstorm te kunnen beheren. Misschien is er iemand proberen de kleuren te infiltreren. Ik ben bang dat je gelijk hebt, mijn lord. Ik hoop alleen dat onze vijanden niet boven toe zullen komen. Nou, we kunnen onze vingers erop natellen tot dat dus eigenlijk wel gebeurt. Oké, nou, deze cutscene, dat is een perfect moment dus, zeg maar, omdat we nou automatisch dus gaan naar een ander stukje van de game. Dus ik denk dat ik hier gewoon eventjes op pauze druk. Nou, eventjes heel erg snel privé-informatie over wat ik dacht altijd vroeger tot wat ik altijd dacht. Ik snapte niet waarom dat hun zo treurig waren, want de zandstorm was weg. Het zag er heel erg mooi uit, de zon begon te schijnen. Zag er in ieder geval een stuk minder zanderig uit. En ik dacht ook bij mijn eigen van, waarom lopen jullie daarover te mouwen? Het ziet er een stuk beter uit. Vergeet niet, ik was een klein kind die dat me speelde, hè. Later kwam ik er pas achter tot die zandstorm dus zeg maar de bescherming ervoor zorgde. Tot er dus zeg maar geen legers naar binnen konden stormen. En ja, tot die zandstorm dus weg is, tot dat nu dus wel zou kunnen gebeuren. Maar goed. Dat was ik dus als een vroeg kind. Dus heb je nog vragen en leukste momentjes over deze aflevering? Laat het natuurlijk weten in de reacties als je daar tijd voor hebt. Laat een like achter als je daar de tijd voor hebt. En morgen gaan we dus kijken wat Leroy G denkt van waarom hebben ze ons hierin gegooid. En gaan we kijken wat hier eigenlijk te doen is. Dus ik hoop jullie morgen allemaal te zien. Houd er wel rekening mee. Morgen wordt het al ontzettend warm. Dan is het de begin van de hittegolf. Dus zorg ervoor dat je genoeg drinkt. Heel erg belangrijk. En ja, mocht het binnen te warm zijn of mocht het buiten te warm zijn... mocht het binnen te warm zijn, lekker naar een zwembad toe gaan. Of noem het maar op. Mocht het buiten te warm zijn, dan kun je lekker binnen bij de ventilator zitten. En misschien mijn video's kijken, wie weet. Ik dank jullie voor het kijken. Houd dus rekening met de hittegolf. Drink genoeg, heel erg belangrijk. En ik zie jullie morgen, want maak je geen zorgen over mij. Ik neem dit allemaal veilig op een maandag. Dus tot morgen, jongens. Doei!